zie het na 8 uur van de morgen met het team ziet me bij elkaar. Nou, eerst een potje gold en alleen maar kroept. En toen zijn we jongens, we beginnen weer voor en ze zijn ik Wiemer, we helpen die. Nou, dan zit ik weer vol. Een dag na de grote bron in de loods van Saint-Jesu is de skrikbie-eigenaar Wiemer Visbeek nog altijd grut. De loods, dat een soort bisten verbleun en dat ook de dijbesteging vestigen wie, is van slein afbaand. Biels de vuur uitbrut ziet Visbeek together met zijn gezin in Italië. Ik zie het daar in de scène boven op een berg. En daar ben ik zo mooi om je heen een bladje. En ik had al wel een slechte filmnaam. Dat is misschien een beetje cliché, maar zo wie het echt. Want het is gewoon, het is net reëel. Totdat het liefst. En dan komt hij heel erg stressniveau. Begint helemaal te trillen en begint te goelen. Ik denk, het is net wie je dit kind net. En ik ben er net. Na de eerste schrik wat zakken wie, besluit wie met de gerre met zijn vrouw en baan waarom naar huis te gaan. Wat het wolf van tegen mij makken, wie mijwerkers Gerard en Jurjen. Ze wien op het moment van de bron aan het werk op het terrein van Science Safari en zeggen hoe het vuur hem rap verspreidde trok de loods. Ja, ik weer op de zijkant het bos mee en toen ik de klep maar en weer paniek. Toen wien we en toen wien de vlam al boven tot het dak uit. Dan is het eerst machteloos. Ja, er komt heel veel op je af. Ik kwam wat later, zeg maar. Ja. Ik kwam via de zijkant binnen en van veel verdriet en help me troosten en zo wat en ondersteunen en wachten tot de brand weer klaar is. En dan de beesten redden. Ja. Ja, dat was het meeste zo'n beetje. Je moet heel veel wachten. En wat ze juist er die inhaven, dat ben van die zit ze wel binnen als boeten. En dan gaan ze eigenlijk een kind met de vinger dwaan. Zijn de sleutel gelukkig snel van de diefstal krijgen, gaan ze al die hekken gaan ze iepen die. Zodat de beesten vluchten konden. En dat is gelukkig, al die beesten op deze rij ben alweer ontsnapt. De meeste beesten gaan heel goed. Er zijn een aantal beesten die inderdaad last hebben nog van stress. Of van fysiek ongemak doordat ze vluchten wonen en dat er een blessure op broen hebben. Dat monitoren we together met de dieren hoe we daarmee verder maken. Hoe het wel een soort beesten in veiligheid gebracht worden kon, kwam de help van het tal beesten te let. Onder meer geitjes, lampjes, cavia's, een kot en orenlietse beesten binnen om het leven kwamen. Voor de dijbesteging is dat extra verdrietelijk, omdat ze alle dagen een soort met de beesten oploeken. De nodige mensen die hebben het er wel heel zwier mee, omdat ze weten dat een bepaald beestje wat dan hun leven lang weer, die is er net meer. En dat docht hun zeer en dat docht dus ik zeer, want wij zeggen wat het met hun die. De komende tijd zal de structuur van de dijbesteging opnieuw opgebouwd worden moeten, zodat ze elke niet weer ontvangen kunnen. Visbeek is dankbaar voor alles diepe die het ze de oude dagen krijgen hebben. Ja, dat is moeilijk te beschrijven. Het verbroedert. Ik denk dat dat de beste term is. Dat is wat mij haast het meeste rekken, denk ik, is de meesken. En dat is net die jeske hierachter. Het is heftig, ja, maar het is de meesken hoe leer wat ze binnen.